Vakboen FNV komt maar de beschuldiging nadat ze maar een gruttal werknemers op de verskate bouwplakken praten hebben. Nevens het vakboen binnen de werknemers min te spreken over hoeveel ze betalen krijgen. De uitstuurbureaus houden haar net onder de CAO. Net alleen wordt er min betalen, maar ook orenregelingen worden net naleefd. Er zit hier ook een groep ijzervlechters die komen elke dag vanuit Den Haag. Ze staan om 4:30 in de ochtend, zijn s'avonds om 7:30 weer thuis. En die hebben dus 5 à 6 reisuren, die krijgen ze niet betaald. Een van de uitstuurbureaus die maar neemt worden is Slager Arbeidsbemiddeling van de Gediek. Zij werkennen haar volslijn net in de beschuldiging van de FNV. Wat wij doen, dat is dus een CO naleven. Een timmerman D is een timmerman D, en een C of een B. Dat is me correct wat de gradatie is. Maar wij hanteren keurig de CO, zoals het jaar. Slager vindt het kwalijk dat het vakboen net eerst contact zocht had met hem voordat ze de beschuldiging bier maken. Hij wil met het vakboen op tafel. Dat geldt ook voor de provincie. Zij binnen botskrokken van de beschuldigings. Ja, ik schrok er wel van, want het is nogal wat. Als het echt zo is dat werknemers net goed betalen worden, of ZZP'ers in dit geval, ja, dan vind ik dat net goed. Maar mijn ondervinding als deputaire mijn infra is wel dat ik geen één op zijn blauwe eigen lo. Nog de FNV nou, nog de oornemers. Dus ik ga dit uitziekje. Nevens het vakboen binnen er dus behoorlijk wat dingen mis bij het werk onder centrale as. En dat zo is, komt deelster de opdrachtjouwer, de provincie dus. Als je kijkt naar de aanbestedingsprocedure, dan even sec alleen naar dit deel bij Burgum, dan zie je ook gewoon in de voorwaarden staan, de economisch gunstigste partij die gaat het krijgen. Nou, dat zegt genoeg. Dan ga je gewoon als provincie voor de laagste prijs. En dan is kwaliteit schijnbaar niet zo belangrijk en is het al helemaal niet belangrijk wat die mensen verdienen op de bouwplaats. Dat ben ik compleet net maar de FNV in. Ik snap de redenering wel, maar hij doogt net. De provincie is er altijd verschrikkelijk precies op dat wat de aanbiedingen binnen, bij de aanbestedings, dat die dogen. Dus net dat het een sprookje is dat bij u zien wordt en dat ze de leegste prijs ervan vreeg je. Nee, wij sjoggen echt doogt het verhaal. En oors, al is die prijs zo leeg, krijgt het werk net. De provincie zal nou uitzieken wat de correct wier is van de beschuldigings. Als de ding net op water binnen, dan zullen de maatregels namen worden.